Goeie alweer hier in het raadhuis hier in Dokkum. Welkom. Een prachtig mooie zaal vol. Bliedheim rij je binnen. Fijn dat je dit eerste politieke café dat wij proberen te organiseren meenemen en je ideeën hierover spuien kunnen. Hartstikke mooi natuurlijk. In ieder geval natuurlijk het publiek, maar ook de gasten die wij deze jong presenteren zullen en natuurlijk ook bevredigen zullen. En ik wil ook de meesten thuis voor de televisie, voor NOF, RTV, NOF, volkom hier op deze jong. Het is een hele speciale jong natuurlijk. Ik doe dit samen met Hans, maar die zullen zichzelf wel voorstellen. Mijn naam is Jacques Papma. En wij proberen deze jong in een twaalftal grote blokken te plaatsen. 2 keer 3 kwartier is de bedoeling. En elk blokje ongeveer een kwartier, 10, 15 minuten, zullen we met de speciale gasten praten. En ik wil het programma verder even aan Hans-Jan wat betreft de indeling, hoe we het gaan zullen. Nou, bedankt Jacques. Nou, ik zal net zozeer hoe de indeling gaat, maar wij willen even heel goed benadrukken dat wij dit organiseren op persoonlijke titel. En we zijn dus compleet onafhankelijk. Dus hoe de inhoud wordt net correspondeert met de gemeente Noord-Friesland, maar die had daar niks mee te maken. Wij worden wel ondersteund door de gemeente, en dan ben ik tegen wie is mij. En de Griffie had dus heel goed ondersteund met het organiseren van deze jongen. En die betrokkenheid van de gemeente komt echt tot uiting dat je hem de eerste consumptie op kosten van de gemeente krijgt. Tja. Ja? Nou, dat er even ter introductie, Jacques. Bedankt. Oké. Ja, Hans die vertelt de leuke dingen en ik zal het proberen toch echt wel even de discussie te wakkeren. Nee, dat is een geintje. Maar we gaan hier aan tafel zitten een drietal gasten. De meesten zijn wel kennen, maar ik wil het toch nog even voorstellen. En dat is natuurlijk de wethouder van de gemeente Noord-Friesland, Pieter Braaksma. Dat is de heer Its de Groot. Die is algemeen bestuur van Wetterskip. En ik namens de VVD zit de Groot hier. En Jan Dekkema van de ChristenUnie, rietslid in de gemeente Noord-Friesland. En we zullen in het eerste blokje gaan over Holwert aan Zee. Dat hing je misschien al toch, ja, de Wiengoortsen die dachten, hé, wat zo'n deze draaien mensen door haar, nou, het gaat door Holwert aan Zee. En ja, eigenlijk is mijn eerste vraag, en die moet ik eigenlijk maar even Braaksma stellen, want ja, had het college inmiddels een standpunt betreffende dit project? Nou, ik denk dat we die altijd al horen hebben. Wij zijn sowieso voor initiatieven. En vooral dan van onderop. Maar over zeg alles wat een beetje reuren, jou ben wij wel wat voor. Dit is een plan van Holwert aan Zee, van die stichting. Dus net van u, het is net een gemeentelijk plan. En, maar wij stiepen dit. Ja, en daarom hebben we toen in de tijd de Riet 4 miljoen beschikbaar besteld. Ja. Dus, je stiep je het, maar als de provincie oorstengt, stiep je hem dan ook. Nou, dan is het net zo moeilijk, dan is er gewoon geen draagvlak. Want wij houden dit, het is vrij simpel. De centen hebben wij net. Wij kunnen maximaal 5 miljoen bijdragen. De rest zal ergens ooit weer komen. Die verantwoordelijkheid laat ik bij de stichting, net bij u of bij een provincie. En het EBO, dat is het belangrijkste eigenlijk in dit verhaal. En EBO houdt in eigendom, beheer en onderhoud. En dat gunnen wij ook heel graag aan de provincie. En ik denk, als ze hun verantwoordelijkheid nemen, dat ze daar maar redden. Begreep ik hier dat had een oor net mooi dat de gemeente dan achterover zit niet? Een oor, waar je dat? Dat jou net mooi doet, dan gaan we nee, nou ja, ik bedoel de provincie, maar nou, dan neem ik dat ook nemen. Maar, nou, dan wil ik het nog wel even verder brengen. Het Wetterskip, als die net mooi doet, wat dan? Nou, volgens mij had het Wetterskip zich weer omlussen als je jullie achter bent. En die ga ik altijd zijn dat ze net bijdragen. En dat is echt zo. Dat hoeft volgens mij ook net. Mag ik de heer vragen, wat is jouw mening daarover? Ja, dat klopt het helemaal wat Braaksma zei. Het Wetterskip die is voor die dikversterking. En er moet een gat in de dik komen. Het Wetterskip had zijn als een van de voorwaarden van dat moet je betalen. Er moet een kunstwerk in die dik. Nou, dat moet echt onderhouden worden. En dat kunstwerk, maken we een schilderij denken? Ja. Wat houdt dat in? Ja, nee, maar wij nemen al een gemaal of een stuw, dat nemen wij bij het Wetterskip een kunstwerk. Okay. En dat je hier een technisch iets in die dik gaat maken, zodat het wetter er trok in, maar echt veilig is en er soms ook net trok in, zeg maar zeggen, dan nemen wij dat een kunstwerk. En dat kunstwerk dat moet ter zijner tijd echt vervangen worden. En nou, die kosten van die vervanging zitten net in de projectkosten. En ja, dat beheer en onderhoud, dat is echt een belangrijk punt van het Wetterskip. En ja, daar moet duidelijkheid toe komen. En ja, daar had het Wetterskip eigenlijk net echt een grote rol in, zeg maar zeggen. Dus de voorwaarden die binnen van het Wetterskip heel helder. Maar deze toekomst, die moet de provincie of die moet de stichting, die moet dat oplossen. En dat leidt net op het
meet van het wetenschap. En dan zullen na week zullen we in de Rie nog het eerst, want daar zitten we hier ook om tafel. Die zullen er eigenlijk nog verder moeten zetten. De eerste informatiejongen ben al bij West. En volgens mij ben er al een heel volle informatiejongen West. En ook heel veel onderzoeken, denk maar. Ja, en Jo had daar wel een mening over, dacht ik. Ja, dat klopt. Onze fractie heeft daar een duidelijke mening over. Ten eerste, wij ondersteunen natuurlijk ook initiatieven vanuit de Minskip. Maar wij vinden wel aan projecten, dat is een begin en dat is ook op een gegeven moment een einde. En aan dit project lijkt geen einde te komen. Er komen steeds weer andere alternatieven in onderzoek, steeds weer andere vraagstukken. En wij vinden op een gegeven moment, hoe lang ga je nog gemeenschapsgeld beschikbaar stellen voor onderzoeken? En wij vinden het project niet duidelijk. Er zijn heel veel onderzoeken nu afgerond. Heel veel onderzoeken wijzen op varianten die niet kunnen, waar allerlei bedenkingen zijn. En daarnaast hebben wij ook, net zoals het wetenschap aangeeft, ook op het gebied van eigendom, beheer en onderhoud, al jarenlang hebben wij in de gemeenteraad gezegd, er moet helderheid komen, duidelijkheid komen, wie gaat het nu betalen? Vanuit onze gemeentelijke financiën kunnen we dat niet betalen. Dus wij hebben nu gezegd, wij steunen het raadsvoorstel niet meer op het punt van dat we nog een keer weer 100.000 euro beschikbaar gaan stellen. En nog een keer weer een tijd gaan afwachten wat er gaat gebeuren en alles weer gaan verzamelen en conclusies trekken. Nee, wij zeggen nu, wij stoppen nu met dit project en wij willen dat geld wat er in de begroting zit op een andere manier besteden. Ook in projecten die te maken hebben met toerisme, met recreatie en met natuur. Ja, dat is begrijpelijk. Ja, maar dan pak ik me toch even over. Want Ja. maar nu beginnen we al over het verval van de centen die we misschien eventueel besteden willen trio. Ja. Maar zover ben we nog net. Dan kom ik eigenlijk toch nog maar die heren wel, er zijn zoveel onderzoeken geweest en er moet nog wel centen beschikbaar gesteld worden. Maar hoe zal het college daar mee omgaan? Nou, dat is echt vrij duidelijk. Wij gaan een voorstel naar de regering om dus 100.000 euro vrij te maken uit die 4 miljoen die de regering in de tijd beschikbaar gesteld had. Dat is gewoon voor ambtelijke Dat is ambtelijk ondersteuning? Ja, Ja, oké. dus puur voor uw eigen ambtelijk. Net meer onderzoeken dan wat dan ook. Nee, wij financieren geen onderzoek, daar hebben we het nooit in. Oké. En daarop teruggaande is dat voorstel, dat leidt nog tonnetje in de gemeente om nog één keer een ton vrij te maken voor de ambtelijke ondersteuning. En er is ongejoen worden dat oktober of laatst van dit jaar, dan moet het gewoon bekend zijn of het terug gaat of net terug gaat, want dan is de dikverheging aan bod. Ja. Dus heel helder, van dit jaar ongeveer. Wanneer zou het waterschip wel wel in dit verhaal? Nou ja, als onze voorwaarden voldienen worden, En die binnen. dan stappen wij er weer in. Dus dan moet het jilter wezen, dan moet het beheer en onderhoud met regelen worden. En die hele financiering van het plan moet ook groen wezen. En dan moet dus dat kunstwerk, dat moet ook vervangen worden kunnen. Ja. Dat vinden we een belangrijke voorwaarde. En daarnaast binnen nog wel een paar lietsere voorwaarden natuurlijk, maar dat gaat dan meer richting verzilting en ompassing, wettersysteem en dat soort zaken. Maar dat gaat nog wat te vieren. Maar Ja. dan Nee, wordt we het willen net wetterschip in wel bij detail. mij, maar het wetterschip zit wel heel bot om die tijd. Want die dikversterking daar had een bepaald tijdsrek. En als we daar uitrennen, dan gaan we extra kosten. En die extra kosten die ben al van het wetenschap Friesland. En de dikversterking op hemzelf, daar hoeven we met 10% van te betalen hier in Friesland. En dat vind ik eigenlijk ook al veerstevolle. Want in Friesland waar je maar 4% van de mensen en die moeten dus 10% van die dikversterking betalen. Dat lijkt er ergens ook nergens op, maar dat is een andere discussie. Maar het project had een bepaald tijdspaard en als we daar uitrennen, dan mogen we dus meer betalen hier in Friesland. Volgens mij ben ze in 2022 ongeveer bij Holbert met de dikversterking bezig. Ja, toch? Ja, dat klopt. Nou, Dus ja, overheden haalt dit langer tijd dan dat ze plannen. De voorbereidingen die nemen een heel grote tijd in beslag, kan ik jou vertellen. Ja, nou maar dat is echt wel bekend in de regio, dat er een heel grote tijd om is. Maar je ziet door die voorwaarden, dus als er een eigendom wijst zo, dan is er vanuit het wetenschap een heel oor verhaal. Ja, nee, als de zin op het kleed komen en de provincie zei, wij staan van het beheer en onderhoud. En als er gaten in de begrutting komen, dan vullen wij die ek. Ik neem maar wat, of een orenpartij en die doen dat. Ja, dan vinden wij dat prima. Dan willen wij het beste bij mij praten. Ja. En ik geef van Dekkema, ja, sorry Hans, was het Nou, ik wil even vragen, Dekkema hier over een heel grote onduidelijkheid. Een keer dat ik via het taljochtje, en is het ik zei, als die onduidelijkheden in de tijd wijnaam worden, kunnen Christen nu dan weer, instemmen met een project? Of is dit een vrij definitief standpunt? Het is op dit moment, naar mijn idee, een vrij definitief standpunt. Waarom? Omdat over die onduidelijkheden al jaren gediscussieerd wordt. Ik noem maar even iets. We hebben nu een project bedacht, maar is het vergunbaar? Mogen bijvoorbeeld vaargeulen aangelegd worden in kwelders, ja of nee?
een ander probleem is het slipverhaal. Hoe gaan we daarmee om? Maar het is een initiatief van onderop. En Het is dat een ben we initiatief volgens van- mij, iedereen in de Rie vindt dat een prachtige Ja. manier van werken. Hoe vinden kunnen wij wij ook. mooi en ander zorgen dat we in dit gebied die extra expansie, en dat het dan van onderop komt, dat is toch een prachtige mooie manier. Ja. Maar je denkt er nog wel oorzaak. Dit project heeft wat ons betreft op basis van een aantal argumenten geen kans van slagen. Omdat gewoon uit onderzoeken blijkt dat het geen kans van slagen heeft. Er zijn heel veel onduidelijkheden, bovendien is de financiering niet rond. En in het raadsvoorstel staan ook een hele hoop onbindende voorwaarden, noem ik het maar even. Daar moet aan voldaan worden, wil het project nog doorgaan. Dat gaat niet lukken. En daarom zeggen wij, en daar begon ik net ook over, dat geld wat wij beschikbaar hebben als gemeenteraad moet op een andere manier geïnvesteerd worden in ons gebied. We zijn met het dijkversterkingsproject bezig. Dat in de omgeving van die dijk ontstaan ook allerlei andere bijkomende omgevingsvraagstukken op het gebied van recreatie, natuur. Als er een gasboord wordt in internaat, wat Ja. er misschien wel is, dan komt direct miljoen vrij. Dus dan zullen we direct verbroeken kennen. Wat is dan de reden dat het bij Holwert, dat je daar wel zou worden denken en bijvoorbeeld naast de gaswinning in internaat op een andere manier maar bezig wijzen kennen? Nou, ik denk daar niet anders over dan bij Holwert dan bij Tenaat. Oké. Ik vind, en mijn fractie vindt, je moet het in de regio, in het gebied investeren. En daar is, en dat heb ik vorige week ook in het debat aangegeven, Holwert maakt er onderdeel van uit. Kijk, wij zijn wel voor de standpunten van Holwert aan Zee. Investeren in het gebied, leefbaarheid vergroten, dat soort zaken. Maar dat kan wat ons betreft op een andere manier. Dat gaat niet via het project Holwert aan Zee. Omdat het project niet lukt. Wethouder, de heer Dekkema die houdt een aantal behoorlijke onduidelijkheden aan. Leven die onduidelijkheden ook bij het college? Of is het college wel helemaal uitzoeken van dat het een haalbaar project is? Of is daar juist die €100.000 voor bedoeld om die onduidelijkheden bij te nemen? Nee, die €100.000, dat gaat wel zijn, die ben puur voor uw ambtenaren die bij belutsen zijn. Ik ben om zoveel weken zit ze wel in het kernteam om alles te behandelen wat er op dat moment behandeld worden moet. Maar natuurlijk zijn er wel nog onduidelijkheden die nog opgelost worden moeten. Maar daarvoor ben ik nog het kernteam dan met onderzoeken bezig. En ja, let wel eerlijk zijn, dit is een vrij groot project. Dat is net zo maar dat alles kant en klaar lijkt. En daarom hebben wij gewoon heel duidelijk eisen gesteld. Van eerst die centen voorwaardelijk worden en de EBO voorwaardelijk worden. En dan hoe ze net verder te gaan. Zo simpel is het. En wij krijgen zo vier verschillen waar ik net denk ik. Het yield, dat hebben wij als Riet altijd zijn. Dit is eigenlijk een eco-yield in de tijd. En dat hebben we, terwijl het onderdeel van een eco te verkeerde, hebben wij ruimte gekregen om dit soort projecten om te jaaien. Nou, het gebeurt denk ik nooit weer dat wij maar een investering van, hadden trokken van 4 miljoen, hier ongeveer 100 miljoen en krijgen. Ik denk dat het uniek wäre zo. Ongeacht wat er dan van het plan precies overblijft. Want het rendement van die 4 miljoen is vele malen hoger als zeg maar, het MKBA van 100 miljoen. Dat is voor u net interessant. Maar dan, ik begreep met name de centen maar verzinnen we aan het slip en aan de overnachtingen. Nee, dat denk ik net. Nee? Volgens mij, Waar verzinnen we die 100 miljoen dan uiteindelijk aansnoren? Nou, zal ik al steeds wijzen naar die 4 miljoen. En wij zullen net meer investeren of net meer betalen in onderhoud als dat we het opbrengsten ben. En dat zal dan uit de recreatie komen maken. Dat slip, als dat verkocht wordt mooi, dan zal dat ten gunste komen denk ik, voor het onderhoud van het hele baden. Wetenschap, de geeft wat rode tijd. Je hebt steeds op het moment dat het naast de Safir is, dan wordt er alles toch nog volle duurder. Dat zullen we in deze tijd ook al. Ga je daar al berekeningen aan maken? Of wacht je hem en hing je hem achterover? Nee, wij hingen nooit achterover met wetenschap, maar er wil natuurlijk berekening maken. En je ziet nu al bij een heel grote werk dat alles op nakalculatie is. En dat is fors duurder. En dat geldt ook voor dit project. Dit staat op prijspeil 2021. Nou ja, dus je weet er nu al dat je voor die 100 miljoen het nooit realiseren kan als dat prijspeil 2021 is. En wanneer gaan we het realiseren als de financiering rondkomt? Ja, het komt dichter bij de 130 miljoen. Dan bij de 100 miljoen. Dat kunnen we nou al betekenen. Of het plan met onpast worden, dat zou ik. Nou ja, dat zou dan erkennen, maar dat is al heel vaak onpast. Dus laten we dat nog maar net weer. Nee, dat is mijn volgende vraag. Het plan is al heel vaak onpast.
Ja. Denk ik maar. Helpt dat net om te zeggen van nou, die komende, dan hebben we meer genoegdoening in het hele verhaal. En dat we zeggen van hé, dat zou mooi wezen. Nou, ik denk het niet, want we zijn, de stichting zichzelf, we zijn vanaf 1996 bezig. En we zijn dus al meer dan 25 jaar bezig met dit project. En we zijn met de zoveelste variant bezig. En de onderzoeken blijven hetzelfde. De conclusies uit de onderzoeken blijven hetzelfde. Het is niet een niet realistisch project. En Braaksma die refereerde net aan het MKBA, de maatschappelijke kosten-baatanalyse. Maar die is, naar mijn idee, en dat is de conclusie van die MKBA, voor een groot deel gestoeld op inkomsten die er gegenereerd moeten worden. Inkomsten uit slip, inkomsten uit overnachtingen. Maar datzelfde MKBA dat zegt ook van een klein beetje in de kengetallen waarmee gerekend wordt te verschuiven, dus iets minder overnachtingen, of een slip brengt iets minder op, dan hebben we al een negatieve MKBA. Dus ook maatschappelijk gezien hebben we dan een negatief effect in plaats van een positief effect. Dat zou ik zeggen, Want er staat heel duidelijk in de steken of zo maar de helft van de overnachtingen komen, dan is het nog positief. Alleen wat ik al zei, en dat vind ik veel belangrijker, het MKBA is toeld op een investering van zeg maar 100 miljoen. En ik bezit de MKBA vol meer op die 4 miljoen die wij erin investeren. Ik zou zeggen, wat boeit het us als het, hoe heet dat, droomfonds, daar geen rendement op zit. En er zit ook een rendement in van belevingswaarde. Ja, dat is nooit cash yield. Nee. Dus het gaat dus om de overnachtingen. Wij willen graag in uw gemeente 50% groei de komende jaren in uw toeristische gebeuren. Wij zitten nu op een 440.000 overnachtingen in Noord-Eerst-Friesland. We gaan het Aron hier een groei van zowat 8%. En dat is de lijn. Ik moet maar 8 jaar in lijn hebben we een sterk nationaal deel zetten. Daar weet ik alles van. Daar weet je alles van. En doen we een rekenaar die zijn, dat wordt niks. En ook bijna de 100.000 overnachtingen. Nou, netjes staat ik. Ja, volgens mij dat is wel heel hoog. Maar Daar zit wel wat verschil in natuurlijk. Hè? Want Ezelstad is gewoon online terug Lendl Green Parks in. Gewoon een investeerder in de gemeente moest alleen wat ondersteunen. Maar je gaat het wel om bakken meeskipschild. Dat is toch wel een verschil? Of 5 miljoen, zou ik zeggen, is uw investering daarin. En ik denk dat het in verhouding met de rest, maar daar komt een goed rendement op wat het trok. Daar zit ik net maar nu door in. Nee, maar het gaat toch net om het rendement om die 4 miljoen, maar toch om het rendement om het totale bedrag van die 100 miljoen? Of zie ik het toch Nou, dat verkeerd? weet ik net. Als je de belevingswaarde dat je een mooie plant in de vensterbank had staan, dan kun je zeggen, wauw, dit is voor mij wel een bankje werkdijs. Nou, dat is jouw belevingswaarde. En na een week later maar de kop onder, ik weet niet wat de belevingswaarde daar nog is. Nou, een stukje minder, denk ik. Nou, dat idee ik ook al. Ja. ik vind het wel een mooie Het is wel een mooie metafoor als, als de kopje van Hoofd de Zee er maar net naar beneden gaat. Hè? Nee. Maar dan ontstaat er weer iets anders. Ik wil maar zeggen, er is een beweging. En in dit soort dingen mag je gewoon als ondernemer denken. Er zijn hele grote mensen die zeggen hierin zien. Als je ziet hoeveel aanvragen wij nu van bed en breakfast af vanmiddag, had ik nog een vergadering gehad met de ondernemersvereniging van Nijtjerk en omkreten. Ze zit continu vol. Dus er is behoefte genoeg. Alleen, het is wat een ingewikkeld project, dat ben wij samen eens. Ik moet die verschillen lezen net zo groot. Alleen, maar wij nou de sterker eruit loeken. Dat zou toch zonde wezen. Dat gaan wij ook net zijn, hè? Nee, maar ik gooi het maar even omheen. En dat zeg ik ook niet. Wat ik zeg, investeer het geld wat beschikbaar is op een andere manier in de omgeving. Ja. Nee, dat ben ik. Dus, maar dat is wel mooi zijn, maar dat is 4 miljoen. ja. En dus 4 miljoen, daar genereren we net 94 miljoen van boeten op. Het droomfonds, of hoe dat heet, maar die 15 miljoen, die vertrekt dan. En zo zijn er meerdere mensen die of instanties die die vertrekken uit het gebied. Dus daarom zeg ik zie naar de MKBA voor die 4 miljoen, net door die 100 miljoen. Want zal dat een beetje negatief wijzen, op zich net slim. Op het duur, er zijn wel meer dingen hebben we hierop zet die negatief financieel is weer. En nu zeggen we, toppie. Je mag even een beetje lef hebben. Jou zegt ja, lef, maar ook een beetje, het is een project van de lange adem. Ja, tuurlijk. Ja. Maar ja, die adem is al zo lang. Ik moet de groot vragen, want jou bent niet dicht bij het project. Toch? Ja, redelijk dicht. Redelijk dichtbij. Ja. Heb je ook een eigen mening over het project Hoofd aan Zee? Nou ja, ik zit er gewoon als boer zit ik net in het projectgebied. We vallen wel, als er een gebiedsplan om Hoofd aan Zee komt, dan jij ik daar wel bij, zeg maar zeggen. Dus de boeren zitten er wat verschillend in. Zelf ga ik altijd zeggen, het is een mooi project voor de Mierskip. En wij willen als boeren natuurlijk ook graag dat het goed gaat met het dorp. Holwert had een prachtige MFA. Er is nog correct een nieuwe squal gebouwd. Ja.
En er zit een hele mooie supermarkt ook. En onze reuring in het dorp is gewoon geweldig. Er is een heel grote minskip in het dorp. Echt al wat ons kom. Dat kun je net ontkennen. Gelukkig is het extra best dat ze net meer 2 dwarfsfeesten hebben, maar nog 1 dwarfsfeest. En dat gaat super in Holwert. Dus het had een heel grote goedsbracht al. En het is inderdaad, wat Braas me zei, het is een project van lange adem. En uiteindelijk is een politieke keuze, lees je het al aan of lees je het net al aan. En daar zal een grote minskip bij maken. Meer dan die 4 miljoen van alleen het Dongeredeel, want de provincie zal dan echt aan de boesten maken. En het geld wat daarbij komt, dat komt ook net bij de postcode loterij bij. Dat gaan we ook al je mij ook wel betalen, maar dat is ook minskipsgeld. Ja, absoluut. En ik denk wat er nog heel belangrijk nog wel is denk ik dat in net onder water west wordt het recreatie, wordt het natuur. Want als het naar je natuur wordt, wat er online wordt beholpen, dan krijgen we nog een heel grote regeltjes hoor heen. En wat voor effect had dat voor... Er zitten boeren net op de watje. Nou nee, maar daar zitten boeren zitten er ook wel wat zwaar mee, maar oren ondernemers ook wel. En ik denk dat de provincie en de gemeente, en dat is even goed achter de eerklauwen maten, wat houdt dat eigenlijk in, als er naar je natuur online wordt. Want daar hebben we zelf niks over te zeggen, dan komen er genoeg naar je Brusselse regels over ons heen. En daar mogen we eerst nog wel even goed over nadenken. Wollen we dat wel, wollen we dat net? En dat, Nou, dat is net een financiële keuze, maar... Maar we heren ook recht dat Wuttel 24 hier over nooit. En nu zitten we in deze situatie. Ja, dan kom ik altijd weer naar je ontwikkeling en naar je regeljouwing op je oor. Dit je altijd weer van naar je keuze stellen. Dat is nog een keer een feit. Dus Nou ja, ik vind dat een mooie cliffhanger om daarmee te stappen, want het tiet is om. Maar de cliffhanger, wordt het natuur, wordt het recreatie? Die vraag ligt we gewoon nog even niet midden. Ligt we dat maar mooi afwachten. Als het maar wat wordt. Als het maar wat wordt. Dat is een... we we houden nog even moed. Ik wil de drie ja. heren bedanken voor deze Ja, interview. bedankt. En grote succes trouwens de komende weken en misschien wel de komende jaren. Hè? Ja. Dus, Met dit opzet, prachtig mooi. Oké, dank u wel. Bedankt. Dank u wel. En ook hebben we kennismaatje met een rietslid. En dat is Marije van der Staal van Zin. En bij Zin denk ik altijd, we hadden zinning. Nou, dat is extra. Ja, dat is ik zei. Dus, Dat klopt het wel. ja, dat straalt ik heel duidelijk uit. Marije, dat is toch het jongste rietslid van Noord-East-Friesland. Oh, dat vind ik wel een compliment, maar dat is net helemaal zo. Nee. Nee. Een van de jongste. Een van de jongste. Ja. Ik Nou, moet ook al eens vragen dat ze de jongste weer. Ja, Dat is misschien wel mooi, de microfoon is nou uit volgens mij. Maar dat is wel heel mooi. De gemeente Noord-East-Friesland had wel een van de jongste totale aan leeftijdsgrenzen. Maar ik refereer ook al eens door. Dat is volgens mij best wel een compliment burg. Dat we hier in Noord-East-Friesland, met de vergrijzing wel eens de oorhand had, dat we een hele jonge riet in ieder geval hadden. Maar goed, Ja. dat wie even tussen trouw, Hans. ik denk Want Hans dat- zit erbij. ik denk dat dat echt heel belangrijk is, want vaak politieke beslissingen die hebben vaak een uitwerking op een lange termijn. Ja, en nou die ouderen die meidje van de jeugd, het is volle beter dat de jeugd die zelf maakt het van zichzelf, denk Ja, ik. zeker. Dus dat direct een beetje zo zien hoor, of? Ja, zeker. Ja, het is heel belangrijk dat je nou ja, regeren is vooruitzien. Ja. En dan mag je degene die het erbij werkt bij beloeken, vind ik. En dat kan op verschillende manieren natuurlijk, maar nou ja, de jonge rietsleden die hadden de keuze van maken, of de inwoners uiteindelijk de keuze maken, maar om zich beschikbaar te stellen voor de rier. En op die manier is zich het zien. Ja, hoe best wel uit die gemeente Riet inroegelen? Bist u al lang politiek geïnteresseerd of is dat van de laatste jaar? Nou, ik ben al wat langer politiek geïnteresseerd. Ik ga, ja, dat is al heel erg in het verliezen, een keer mei die in het Waterbuurt op Squale organiseert. Het Fries Jeugdparlement, daar gingen we naar het provinciehuis daar in Ljout. En ja, daar kon je voorop gaan, daar kon je meedoen. En ik geloof dat het 3 dagen worden dat we dan een plan uitwerken en daar met elkaar nou ja, over in debat gaan. En dat vond ik toen heel leuk. En ja, eigenlijk ben ik van jongens gewoon denk ik haast wel een beetje geïnteresseerd geweest in de omgeving om je heen. Van wat voor impact hebben bepaalde dingen. En ja, dat look je dan aan. En die je misschien wat meer door of die je wat jadder door. Maar Daar is toch ook wel een beetje vanuit in. Achter groen, met name de zorg, het sociale gebeuren, dat speelt toch wel extra mooi, of zeg ik dat verkeerd? ja, dat speelt het echt wel extra mee. Maar op een gegeven moment ben ik me
via Sjoerd Keizer. Voel ik wel even vanuit het werk. Die koest. Die koek vanuit het Oh, werk. die had die, had die- triggeren. Die had me wat triggeren. Oké. En toen ben ik lid geworden van Zin. En op een gegeven moment kwam Sjoerd bij me met de vraag van... Nou, zou ik op een lijst willen? Ga sterk feeling voor. En zij is van die in het oorkamer. Hoe lang had je er nog nooit gehad om ja of nee te zeggen? Oh, Nou, ja te zeggen dus. In eerste instantie zei ik nee, want ik had vierste er ook. En dat kan ik al je nooit combineren. Maar en Rieslid is hartstikke makkelijk. Je had er helemaal geen werk mee verder. stelt niet Het voor. stelt helemaal Nee, niks nee, voor. nee. Hè? Je komt maar wat bij sommige jongetjes en dan luister je hem weer een keer. Ja. Hè? En dan gaan we ik naar huis. Dat bedoel ik, gewoon Ja. naar huis. En ik had er hier steken jongen, ik zie je Rieslid trouwens. Dus ik Ja, was teken maar op. tegen leven is gevaarlijk. Jawel, maar het mooie is, als ik dan zie, dan ben je het hartstikke je weer maar een ringjes op zijn jong. Hoe kan het ook staan? Waarom hebben we dan zo volle partijen? En inmiddels al ik al weer erbij, heb ik begrepen. Ja, Het ja. gaat hut. Ja, het ligt het haast wel Den Haag hier in Noord-Friesland. Dat maar we dan het houden wel. Nee, ik denk dat zo zie ik het dan. Met elkaar samenleven en er met elkaar wezen is denk ik ook met elkaar het gesprek omgaan. En ik denk dat dat in de politiek wel heel belangrijk is om met elkaar het gesprek te gaan en met elkaar de verbinding te zoeken. En ja, dan komt er ook wel eens wat in je riederen uit. Dat doen we niet echt, hè? Die Dat doet proberen Dominique, ja. ja. Dus, Ja, maar dat is net in de circus vast. Is net zo groot in Riederen als in de gemeente hier, had ik wel eens het idee. Maar wat ik natuurlijk wel zag van... dan bist ook hier van die jongere Riesleden. Zus toch echt nou verschil in hoe jongeren thema's en vraagstukken benaderen en de wat oudere, ik zeg even naar de heer Dekkema, de oudere Rietsleden dat onverlenen? Zit er verschil in? Zul je hem oors naar vraagstukken? Of? Dat doe ik haast net te zeggen. We zijn natuurlijk maar een hele grote jonge ploeg eigenlijk in de Riekamp. Dus dan waait er al een beetje een frisse wien. een jongen weer fris. Ja, dat is maar helemaal niks, ja. Doe maar, want ik vind het echt een verademing. Jonge mensen in de Rie binnen. Dus, die wien die waait er dan al. En eigenlijk, wat ik vanuit mezelf spreek, ik weet eigenlijk net beter als dat we het nou doen, zouden we doen. Maar ik begreep wel van de oren, ik wil dat het eens oors gaan kan. Zo. Dat er wel verschil niet zitten. Maar wat nou precies die verschillen binnen, dat wil ik net zeggen. Ik ben er nog net zien hoor al, ik het zo zeggen. Dus de ouderen stien wel iepen voor de jongeren. Ja, of de ouderen ben jong van geest en de jongeren meer wat ouder van geest. Dat kun je natuurlijk kijken. Dan komt er weer wat bij een ander. Ja. Maar hoe zus je waarom op het eerste jaar Rietslidmaatschap? Wat viest heel erg leuk aan het Rietslidmaatschap? En denk je, er zit ik wel wat mindere kanten aan. Ik zit er al heel positief op bij waarom. Ik vind het echt ontzettend leuk. Volle leuker als dat ik dacht hier. Ik denk het is leuk, het is druk en je verdiep je in ding. Maar ik vind het een hele verademing. En ik hier echt in de eerste paar maanden dat ik ondergang wie dacht ik echt, hoe maakt dit aan dat dit ophoudt? Daar ben ik toen al mee bezig. Hoe maar dat ophouden? Nou ja, als die 4 jaar om binnen. Ja. Maar nee, het is ontzettend leuk en ik vind het verskaat aan onderwerpen en de verschillende mensen met mij in contact komt. En ik ben natuurlijk ook wel wat nieuwsgierig van aard en alle informatie die staat die krijgt en dat die nimmer kist. Ik vind het ontzettend leuk. Ik denk dat je dan, dit je net verwacht je. Vorige week wie dat leuk, toen waren we bij Kabel Noord. Nou, dat was een heel technisch verhaal, technische voorlichting. En ik ben er ontzettend enthousiast over. Toen dacht ik, dit hiek net van mezelf toch toen ik in de auto hierheen reed, dat dit zo... Heeft het technische kwaliteiten, begreep ik? Nou nee, dat wil ik nog voor het net beweren, maar... Daar kun je nog geen kabels lezen, begreep ik. Nee. Maar, dat zijn de leuke dingen, maar Dat zitten ja. er ook wat dingetjes dat je zegt, dat lijkt mij wat minder of vind ik minder leuk? Of... Wat ik bijvoorbeeld wel een lastige vind is, wafertje en würdig ik. Dat vind ik heel lastig om daar goed feeling mee te krijgen. Dus ik vind het ook heel leuk dat mensen mij aanspreken. En we hoeven net voor het eerste wijzen. Ik hoef er ook net voor het wat mij te kennen in de rie. Maar dat mensen mij benaderen vind ik heel leuk. Want dan krijg ik er toch wel wat feeling mee van werd je het verdoor en werd mensen zien oren en wat En daar hoeft de zin net echt achter te zitten. Dat is meer vanuit je eigen gevoel, begreep ik dat? Ja, maar natuurlijk als het iets is vanuit de zin wat mij kennen, dan is dat natuurlijk heel mooi. Ja, maar door zoals heel duidelijk zegt, ik ben onsprutsen. Maar wist je onsprutsen omdat je Rieslees bent. Maar ook omdat van de partij Zin bent. Ja, ik. Ja, en soms is het gewoon, dus zit in de gemeente hier en dan
vreek me uit meestal de kleuren wel Ja, witter, zeg maar. ja, Dus ja. dat speelt natuurlijk ook wel mij. En was dan, wat doe je hoeveel jaar hier? En doe je van, wat is daar rond hier, wat is er negatief west in, of tenminste, wat is die tjen vallen, of wat is die mooi vallen? Nou, ik Hast ga- al ruzie maken met rietsleden of met het college of zo? Hast dat al nee, niet? nee. En waarom net? Dat is echt hier, hè? Nee, Nee. niet. Ja, vooral het college. Je bent natuurlijk een coalitiepartij, hè? Dus dat is Ja. wat lastiger. Is dat moeilijker als je een partij in de coalitie zit? Mag die maar vaker inhouden? Nee, ga ik net in. Oké, Het heel ach, bot echt het, jammer. Nee, sorry. nee, dat valt best wel taai. Ik ga net echt negatieve ervaringen of dingen waarvan ik steeds herinner ik zie doen. Wat ik bijvoorbeeld wel een lastige vind is, maar dat is meer persoonlijk misschien. Ik vind het heel lastig om op Facebook en social media actief te wezen en wat te plaatsen. Dus ik denk dan wel eens, hoe leed ik me zien naar de meesten daar? Ja. Nou, Maar dat is voor de verkiezingen wel. ja, maar In ieder geval meer. Nee, Haast ik net meer als wat iedere ik, partij door het van tevoren. Dan ja. is ze heel fanatiek en ze zitten dan maar 14 dagen in het college en dan heerst eigenlijk de hele fjouwerij net weg. Nee. Ja, dat geniet maar dat is wel zo, hè? Ja. Dat is ook de retoriek van de Nou, politiek. hè? ja, nou, Ja. ik zit ook een beetje te denken, hè, want ik in een partij is toch bij een wijk in en Nee, dat wie een verrassende wending. ja. Ja, maar dat is echt het leven. Dat ben mensen mij elkaar en keuzes en die Ja. kun je soms verrassen. Ja. Dat is, Ja. zo gaat het soms. Ja, Ja. Hoe zit nou was je natuurlijk de rietsleden, Ja. als er een rietsvergadering is, één keer in de weken? Weekend? Ja, Eén keer in de één keer in de weekenvergadering, weekend. hè? Dat is Ja. best wel vaak. Ja. Maar hoe zit een week van de riets lid er naast die ene jonge rietsvergadering? Hoe zit een week eruit en hoeveel uren ben je ongeveer kwijt? Ja, Als er het iets is per verschilt een week, hè? beetje per week. Het is denk ik gemiddeld waar we het altijd wel zijn 20, 24 uur in de week. En ik denk als het alles bij elkaar optelt, dat er wel op uitkomst. We hebben natuurlijk wel een beetje het voordeel dat we een grote fractie hebben. Dus dan kun je de taken wel wat verdelen. Dan wordt het alweer wat lichter. Eén keer in de 2 weken dan hebben we een fractievergadering. Dan bepraten we dingen voor. En dingen wat je zelf mee komen van hey, ik ben Tron inwoner benaderen of dit speelt er of dat vind ik een apart verhaal. Dat bepraat je dan met elkaar. En dan vervolgens, de rest van de week is het vaak werkbezoeken, hoe lezen. Maar de werkdag heb ik nog. Ja, Ja. daarom dacht ik in eerste instantie toen Sjoerd Bimbi-kamer, Dat ik een van beetje maar nee, dat valt best wel te combineren. Wij hebben zelf een eigen bureau en eigenlijk wie het ervoor staat dat ik heel veel aan het werk en nou ga ik wat minder aan het werk en meer met de rier bezig. Ja, Op oké. Joentijd en in het weekend zeg Ja, maar. ja. Dus het viel net per se niet als een verzwering van ik ben bij een jonge voort of... Ja, maar ja, dat helpt in werk dan net natuurlijk. Die officiële werk helpt dat dan net natuurlijk. Nee, maar dan wil je misschien ook wat efficiënter van. Oké. Dus ik ben ergens goed voor. Dan zou mijn oren vragen van wie is daarvoor net efficiënt genomen dan natuurlijk. Hè? Maar nee, geweldig. Maar dus trouwens gewoon u dat is een heel grote energiekrijs van de rietslid. Klopt Ja, dat? dat klopt. Ik, Ja. ja, ik had er net een dag spiet van hoor. Ik ben er net een keer ergens met Sins en Hinnen rieden. Oké. Ik vind het gewoon echt heel leuk en heel nieuwsgierig. En het is gewoon een hele verbreding van je wezen. Of ja, oor 3 hier voor wethouderschap begreep ik een keer uit. Nou, dan haak ik het ook druk nog steeds, ja. Dus ik weet net. Nou ja, maar dat is een baan dan. Hè? Dan Ja. mag het ja. Nee, maar dat hier we nog even oor, hè? Van ja, jonge riet, het kan natuurlijk zo zijn dat het al die jongeren heel erg zin valt in die fjouwer hier. Ja. Van de tiesbelasting, oren, interesses enzovoort. En we zeiden het zo mooi wezen dat die jongeren, dat die gewoon, ja, het hangt natuurlijk altijd al van de verkiezingsuitslag, maar dat die jongeren een beetje zetteldraaitje in die gemeente riet. Dat het een na je ouderen worden. Van Op de termijn, Ja. maar dat wordt nog heel lang, ja? Ja. Heel lang. Maar zus, ik werk en daar had ze samen op de lijn, dan zoest eigenlijk nog wel fjouwer hier wollen je nee, denk ik. Of maar we net zo veel voor u zien. Nou, ik ga met mezelf wel praten. Eerst die fjouwerieën, maar eens goed terugkomen, mezelf bewijzen. Want het is natuurlijk ook een verantwoordelijkheid die jongen kennen. Dat klopt, ja. En daar heb ik nog net verder op vooruit zien. Nee. Nee. We nodig haar weer uit zo'n ongeveer 3-4 maand voor de volgende verkiezingen. Is dat een idee, Hans? En dan Ja. volgens mij komen we dan volle meer naar te weten dan we nou eigenlijk al van gaan weten.
Dat denk ik al, maar we weten al redelijk wat. Ja, zeker. Ja, Maar dan gaan we er echt voor. Denk ik. Daar geven we er echt voor. Dan geven we gewoon haar politieke carrière wat meer uitstippelen. Ja, Ja, dan gaan we doen. gaan we doen. Ja. Nou, dan kom ik dan weer weer. Hartstikke leuk. Ja. Oké. Hey, hartstikke bedankt en mooi om mij die kennis te maken. Ja, en eigenlijk is dat iets zo dat het hechtepunt van de jongen altijd het laatste punt is, maar dat komt nou al. Want we hadden hier Inne Bilker, ex-rietslid van de FNP van het Dongerendeal. Bekend vanwege zijn pittige, lollige uitspraken. Ik als mijn verkleedpartijen is ik altijd van te vinden. Vroeger conciërge, sinds ik goed toch in op eerst het Oostgo en toen Dokkenga College, dus bij protte jongeren bekend. En in een zin creatieve, onafhankelijke blik op de actualiteit in een column Werjaan. Inne, ondij het wordt. Fijn, dank u wel. Best volk. Ja. Je me er wel even op, hè? Als ik zo positief uit de startblokken sto. Best volk, dat is een onhef die in dit tijdrak net automatisch meer over een kloft volk deelt. Wij leven werk in hectische tijden, waarin het woord volk een explosieve lading kregen had. En het woordje best had het onder die explosie heel en al lezen had. Maar als ik zo om mij heen sjoeg, dan doe ik deze woordjes in deze ruimte nog wel te broeken. Ja wees, ik weet het wel. Je zult er even mensen wijzen die dingen van de wethouders net voor de fiets krijgen hadden. En het rietslet dat het in een holle helletje en halve door een te stemmen, die moet net op papier in halve getroffen worden. Maar gelukkig had ik er rietsleden goed inschat, dan lieten ze dat rietslet wil wij bij de pier opklauwen. Nee, zo moeten we net. Laten we ons maaien nog inzetten voor een mooi stukje Friesland. En dan mijn naam voor de inwoners van dit plattelandsparadieske. Al als net in Geerheng, maar de oren traaie gemeenten die het echt deel uitmaatje van dat Noordeersten. En dan denk ik in dit verband net voortdurend onhoudelijk met die gemeenten. Het had verrotten en vraam west onder lekkers en tekkens, werd boerman Dantuma mijn boervrouw Nefke omdangelen had. En net een beter van een bestuurlijk baan opleveren, werd we nou in de jerms grutsk mee omstappen. Nee, het vruchtje is uitdruien en in het bed achterblijven. En vanuit dit plak wil ik wel een beroep doen op het zoene verstaan wat uw schepper Rinsk ook hoe deze contraien uitstrooid had. Nee, ik wil mijn voorrang uw jongvolk van Joertedij en onkomende generaties naar voren halen. En jij dan komt dadelijk het probleem van de huisvesting om de hoeken. Huizenbouw om die generaties hier in elk geval een onderdak te bieden. Een oplossing? Wacht je even, die komt zo. Want het klimaatprobleem lijkt ook om de hoeken te loeren. Als een krokodil naar een het. En moet er in het licht daarvan dan nog een groot punt van de westelijke Roenwei om dokken maken worden? En met het Frieske Hof van Eden, waar de Westereen middenin leidt, verpest wordt door een naaie laag asfalt, werd bolides, met een prijskaartje met minstens 4 nullen voor de komma oerheen razen? Nee dus. Minder asfalt. Maar wel meer bushokjes. Bij uitstek een plak in een dorp werd mensen wat treffen. Praatjes meidje, vogels spotten. En werd het jongvolk de eerste stappen op het levensmeer zetten kennen. Tijdens mijn middelbare kwaliteit ben ik in zijn bouwsel mijn mannelijke lusten uiteenzetten. Al zitten jouw jongen in glazen hokjes, net zo voor school als destijds. En zet in op natuursparende verschijningen.
fietspaden, kuierpaden, vaarwegen op een aansluiten. En liefst ook aansluitend op een waterdzee. En hier verschijnt hol wat aan zee aan de kiemen. En let eens hoopje dat het hier aanwezige beste volk uit zien hier, die kiemen met bootjes, simmerhuisjes en toeristen stiert oer te eigen. Ik hoop je daar, waarschijnlijk hang je het op mijn rollater, ik nog tussen te staan. In mijn onmetelijke fantasieën zie ik daar dan ook een oud-tank cruiseschip lezen. Om het naar windrom de smachtende jongvolk in hoed te huisvesten. En in het licht van de verwachte klimaatverandering met 1 als overal meter verheging van het zeewater, ried ik dan ook aan om echt ruimte voor ons orden vandaag op zijn schip achter de hand te houden. Dan zitten ze veilig op burger. Een naam hier ik ook al betaald voor zijn schip. Mijn schip. Best volk, laat tot uw stripje wijzen voor de toekomst. U is mijn schip. Dank u wel.